Tweede bezichtiging verdeeld over 2 dagen, vandaag en morgen. In totaal zijn er kleine 100 hengsten die zich na de eerste presentatie in Harig mogen presenteren in Leeuwarden. En de eerste komt binnen. In de eerste groep hebben we de nafok van Jasper 366, Johannes 484, Mees 497, Ulbe 506 en Bastiaan 510. Eerste hengst is binnen. We beginnen met catalogus nummer 118. Deze eerste groep zijn totaal 7 hengsten ingedeeld. ...118 in de tweede bezichtiging. 118 sont 18 Melle van de Polen. Sterhengst van 17 juni 2020. Dus die wordt 4 jaar deze zomer. Is nog een rechtstreekse zoon van Jasper 366. Op deze manier Jasper toch maar weer betrokken bij de hengstenkeuring van 2024. Maar ook die mooie reportage. Daarvan krijgen we hier de preview, de première. Mooie reportage die gemaakt is over Jasper 366. Ik ga daar gewoon meer over vertellen. Moeder van deze hengst is Aukje A. En zijn dochter van Anton 343. Als u nou naar het mooie scherm kijkt, dan vindt u alle informatie, fokwaardes, exterieur, verwantschappercentage, fokwaardebeweging, merriestand waar ze komen. De stokmaat staat vermeld. Dus u kunt dat allemaal lezen. A, in de catalogus die te koop is. Maar u kunt het ook nog zien op het mooie scherm. Dus met Melle gaan we beginnen. Jasper 366, gecombineerd met Anton 343, fokker-eigenaar PM Annema Hoekstra uit Hoorns-ter-Zwaag. Mensen, we hebben er weer maanden naar uitgekeken, naar die prachtige eerste selectie in Harig. Nu een tweede selectie in Leeuwarden.
Nou, eerste hengst hebben we alweer gezien, dames en heren. Het zijn spannende dagen voor fokkers, eigenaren. Hier is naartoe gewerkt. Dat zie je trouwens ook bij de presentatie van de hengsten die er op en top voor staan. Elk detail speelt een rol. Binnengekomen is catalogus nummer 81. Next stallion will be number 81. De eerste hengst nummer 81, l'étalon suivant, le numéro 81. We gaan zodanig kijken naar Sylvester J. van het Butenriem. Vader is Johannes 484, zoon van Tjalle. Moeder Amelie, stam van de hengst de Torben 466. Fokeigenaar E. Rusgen Klaasens uit Wijnjewoude. Zodat ik de informatie er weer bij op de schermen hier in het midden van de piste. Ziet u de afstamming, Johannes, Torben, Heinze, de fokwaarden eronder, de merriestam waar de hengst uitkomt en de stokmaat. Nummer 81, de tweede in deze groep.
Verdeeld over 6 groepen per dag kunt u genieten van de keuring aan de hand. En in de driehoeksbaan zijn de beste jonge hengsten van hun jaargang, allemaal sterhengsten. Proberen na deze tweede bezichtiging een plekje te bemachtigen voor de voorrijdagen, de volgende ronde. Hengstenselectietraject duurt ongeveer een jaar vanaf de eerste bezichtiging tot en met het afronden van het centraal onderzoek. Spannend avontuur voor de hengsten, zeker ook voor de fokkers-eigenaren. Van de bijna 350 hengsten die zich aanmelden voor de eerste bezichtiging eind november, worden er maar ook enkele daadwerkelijk voorzien van een stamboeknummer. Afgelopen jaar waren dat er 9. En die zien we trouwens komende zaterdag. We gaan nu door met nummer 204. Nummer 204, 204. Romke van de Arebohoeve is de naam. Dat is een 3-jarige, geboren op 15 mei 2021. Vader eveneens Johannes 484, de zoon van Tjalle. Moeder Wietske Kuhne van de Arebohoeve, zijn dochter van de voormalig kampioen Hette 481. Hengst is gefokt bij R. Arends in de Bijlen. En de eigenaren HNF van Rossum uit Marekessel. Nummer 204 in de tweede bezichtiging.
Overigens, de hengsten die in deze tweede bezichtiging aangewezen worden voor de voorrijdagen, is altijd nog wel een voorbehoud. Want er moet een goed spermaonderzoek zijn en dat kan nog tot 15 mei. En de veterinaire keuring die direct na aanwijzing van de tweede bezichtiging plaatsvindt, moet natuurlijk ook goed zijn. Hengsten zijn ingedeeld per vaderdier. Vandaar dat de nummers wat door elkaar lopen, maar dat geeft een mooi beeld van de fokkerij van de betreffende vaderdieren. In de tweede bezichtiging hengst nummer 155, 155, 155, Pax Jede. Ook van 2021. Zoon van Mees 497. Ademarie Eke Marieke. Zijn dochter van Tjalke 397. Gefokt en in bezit van de stal Jede in Vledder. Zoon 155. Mees maal Tjalke maal Volkert. Pax Jede. see that girl go walking by. I know boys shouldn't cry. Here it comes again. That feeling, here it comes again.
Hengsten staan er top voor, dames en heren. Daar is naartoe gewerkt, er zit heel veel werk aan. Getraind om hier op en top voor de dag te komen. Binnen is hengst nummer 249. 249 in de keuringsbaan. Nummer 249, 249. Opgesteld de hengst Sil RS van Top en Twel. Is van 2021. Vader Ulbe 506. Moeder is Anouk van de Strubbehof. Een dochter van Doeke 287. De fokkers R. Schra en A. Winia in Oppenhuizen. Hengst is in bezit van Vriesenstal Manel in Sint-Johannesga. Cadavers nummer 249 nu. Overigens, in de zomermaanden voorafgaand aan het centraal onderzoek worden de geselecteerde hengsten uitgenodigd voor een drietal voorrijdagen, waarbij ze onder het zadel gepresenteerd worden en door de hengstenkeuringcommissie beoordeeld worden. De presentatie onder het zadel komt dichter bij het gebruiksdoel dan een presentatie aan de hand of los in de kooi. En de eerste voorrijdag voor dit jaar staat gepland op 1 juni aanstaande.
2-0. Gefokt bij WPH van Tilborg, Aardwijk en Aalburg. Nou, de voorzitter van de jury kent WPH van Tilborg en heeft dus plaatsgenomen naast de keuringsbaan om de integriteit niet in twijfel te trekken, zullen we maar zeggen. Hengst is in bezit van Age Okkema uit Sieverswoude. Dus deze hengst wordt door onze 2 juryleden beoordeeld. Nummer 258.
En dan nu de laatste in de eerste groep. Catalogus nummer 328 voor de Hengstenkeuringcommissie opgesteld. Nummer 328. 328. 328 328. Redbed S. van de Noot. Vader staat in Australië. Bastiaan 510. Moeder is Indira van de Noot. Zijn dochter dan Tjalke 397. Daarachter Tjerk 328. De fokker O. Sieperda in Sint-Nicolaasga. En de eigenaren W.E. Lokhorst, Ederveen en Tom Valmer in Lunteren. Nummer 328. Vader dus de in Australië gestationeerde Bastiaan 510.
Bij de huldiging van hengsten die doorverwezen worden. Maar dat doen we pas nadat de tweede groep bekend is. Dan doen we dat per 2 groepen in 1. En daar hebben we een beetje wijziging in aangebracht dit jaar. De huldigingen, we gaan het aantal beperkt houden. Blijft bij 2 fokkers en maximaal 2 eigenaren. Kinderen en mensen die minder goed te been zijn, moeten gepaste afstand nemen. Dus we willen graag geen kinderen in de baan bij de huldiging. Nou, we zien de hengsten nog 1 keer in de groep, dames en heren. Spannende momenten. En zo dadelijk gaat de voorzitter Piet Bergsma de uitslag bekendmaken, mede namens collega's Ellen van Gastel en Corrie Terpstra. Spannend muziekje erachter van de firma Koopmans. Welke hengsten gaan eventueel een ronde verder? Zo te zien is de jury er al uit. Mensen, we gaan luisteren naar Piet Bergsma, voorzitter van de Hengstenkeuringcommissie voor de uitslag van de eerste groep. Spannend, spannend, spannend. Ja, dankjewel Bert. Vooraf ga ik eerst wat uitleg geven. Wij staan hier met een iets andere opdracht als andere jaren hier staan. We staan hier voor dat we zoveel mogelijk hengsten gaan doorverwijzen. Dat was wel de bedoeling, maar het moet wel kunnen. Maar we hebben ook de opdracht om zoveel mogelijk bloedspreiding aan te brengen. Dat is ook belangrijk voor ons ras. En er gaan nu ook hengsten mee waar wij kwalitatief wel eens wat vraagtekens bij hebben. Maar omdat ze veel aan bloedspreiding meedoen, dat we ze toch eerst doorverwijzen. En er komt nog een selectieronde achteraan. Dus wil nog niet zeggen dat ze verder zijn. Ik wil dat toch wel even duidelijk gezegd hebben, zodat u ook snapt waarom sommige hengsten doorgaan en waarom sommige niet doorgaan. Ik begin nu met nummer 118. Nummer 118 is een hengst met veel rastypen. Heeft een voldoende lange hals, is iets diep uit de borst wegkomt. De hengst is ook iets neerwaarts gebouwd, voldoende sterk in de bovenlijn. Heeft ook een lang kruis, is ietsje sabelbenig. Het paard zou in het beenwerk wat harder en wat droger mogen zijn. Het paard heeft een voldoende ruime stap, waarbij het voorbeen iets meer mag wegzetten. In draf heeft hij voldoende draging, maar zou je wat meer oprichting mogen. Deze hengst wordt niet verder doorverwezen naar de voorrijdagen. Nummer 81 is een jeugdige hengst met een voldoende lange hals, voldoende neklengte, heeft ook een goede schouderligging. In de bovenlijn is hij sterk, heeft een lang, iets recht kruis, heeft ook voldoende lengte in het voorbeen, zou ook in het beenwerk ietsje harder mogen zijn. In stap mist hij wat tact, is hij wat kort lang, zou je ook iets meer ruimte mogen maken. In draf is hij voldoende opwaarts, heeft hij ook voldoende draging, maar gaat ook vanwege de stap niet verder naar de voorrijdagen. Nummer 204 is een hengst die iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft een voldoende lange hals die ietsje zwaar is. Heeft een sterke bovenlijn. Kruis is ook recht en ook voldoende van lengte. Paard is iets onderstandig. Is in het voorbeen en ook in het achterbeen erg steil gekoot. In stap zie je dat terug. Hij zou iets meer ruimte in die stap mogen hebben en dan neigt hij ook iets naar overkoot. In draf heeft hij veel buiging en kracht en afdruk,
maar zou je iets meer mogen onderbrengen. Wordt ook niet door verwezen naar de voorrijdagen. Nummer 155. Is een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft ook voldoende lengte in die hals. In de bovenlijn is hij voldoende sterk. Hij zou op een lendenpartij ietsje sterker mogen zijn. Heeft een voldoende lang kruis. Het paard is wat sabelbenig. Heeft in stap voldoende ruimte. En zou iets meer buiging mogen hebben. In draf is hij opwaarts. Heeft hij een goed achterbeengebruik. En komt het achterbeen er goed onder. Hij komt uit een goed fokkende moederlijn. Heeft daar 2 keer kroon en 1 keer een ster. En dan weer een modelmerrie. Een goede bloedlijn, dus deze gaan we proberen. Het is een zoon van Mees, dus we gaan hem proberen bij de voorrijdagen. Nummer 249 is een hengst die voldoende edel in zijn hoofd is. Zou iets meer halslengte mogen hebben. Is wat stijl in de schouder. Zou ook in die bovenlijn wat sterker mogen zijn. Kruislendenpartij zou iets meer aangesloten mogen zijn. Het kruis is voldoende van lengte. Ietsje hellend. Paard is wat week gecoacht. Ook wat sabelbenig. Maar doet veel aan bloedspreiding. Heeft daar een index van 110 en is een ulbezoon. Dus we gaan hem ook proberen bij de voorrijdagen. Dan geef ik nu het woord aan Corrie. Deze hengst mag ik niet doen. De volgende hengst is 258. Een hele langgerijnde royale hengst met veel rasuitstraling, ook veel behang. Die voldoende in de bovenlijn is, iets meer lengte in het kruis mag hebben. Het beenwerk is voldoende correct gesteld, ook droog. In stap is hij taktmatig, maar zou iets meer lengte in zijn pas mogen maken. Ook iets meer rust mogen houden in de stap. In draf zou die iets krachtiger mogen zijn, ook iets meer balans houden. Het is een zoon van Ulbe met een verwantschapspercentage van 16,2 en een bloedspreiding van 109. Komt uit een goed fokkende stam met veel preferent en prestatiebloed. Dus we willen hem hierbij graag uitnodigen voor de voorrijdagen. Dan komen we bij nummer 328. Een beetje een klassiek paard. Heeft een voldoende edelhoofd. Is ietsje zwaar in die hals. Die komt wat diep uit de borst. Zou ook ietsje sterker in de bovenlijn mogen zijn. Kruis is wat hellend. Wel voldoende van lengte. Het paard is erg week gecoacht aan het voorbeen. En zou ook iets correcter in het achterbeen mogen zijn. Is wat sabelbenig daarin. In stap heeft hij voldoende ruimte en gaat hij ook goed het voorbeen wegzetten. In draf is hij voldoende opwaarts, zou het achterbeen daar wel iets meer onder mogen plaatsen. Het is een zoon van Bastiaan en doet ook iets mee aan bloedspreiding, vandaar dat we hem toch wel gaan proberen. En dat is de uitslag van de eerste groep. Tweede bezicht 2 hengsten. Mooie collectie. 4 hengsten mogen een etappe verder richting de voorrijdagen. Eerste voorrijdag dit jaar dus op 1 juni aanstaande. Nog even samenvatten. Uitgenodigd zijn nummer 155, 249, 258 en 328. Deze 4 hengsten zullen we na de tweede groep terughalen in de baan. En dan willen we graag de fokkers-eigenaren daarbij betrekken. Gaan we zo dadelijk door met de tweede groep. En dat zijn nakomelingen van Arnold 471, Bene 476, Vonger 478 en Marcus 491.
Dames en heren, jongens en meisjes, tweede bezichtiging, tweede groep. We beginnen met catalogus nummer 31. Nummer 31, 31, le numéro 31. In de keuringsbaan, Sjerp van de Simmerdiek. Is geboren in 2021 als zoon van Arnold 471. Moeder is Lukke van het Hiem. Dochter van Gjalt 426. Fokker, eigenaar D. van de Boon uit Noordbergum. Nummer 31. Arnold 471 maal Gjalt 426. Nummer 31, eerste hengst in groep 2. Misschien dat we de gegevens er nog even bij kunnen krijgen op het scherm.
Dat is nummer 181. 181 voor de hengstenkeuringcommissie opgesteld. Next stallion number 181. Nächste hengst nummer 181. L'étonnant suivant. Le nummer 181 Gjalt. Gjalt is van 5 maart 2018. De vader is Bene 476. Bene op zijn beurt een zoon van Dortsen 420. Moeder is de stermerrie Hinke Trude. En Hinke Trude is een dochter van Maurits 437. Gefokt bij N. Leijendekker in Witmarsum. Eigenaar P. Okkema Witmarsum. Nummer 181 Gjalt.
Tweede bezichtiging van hengst nummer 225. Catalogus nummer 225. Next stallion nummer 225, 225, 225, Rick L. van de Weide Meren. Hengst van de 2021. Vader Vonger, 478, de zoon van Olgut. Hadden zo even ook een zoon van Vonger. De moeder van deze hengst is Jit van Viltzicht. Is een stermerrie van Dries, 421. Fok bij de familie Lamme in Loosdrecht. Eigenaren MNP Tank in Vragender. Hengst nummer 225. Alle informatie weer te zien op het scherm. Met mooie beelden daarnaast live van de hengstenkeuring hier van het KFPS jubileumjaar 145 jaar KFPS. En we genieten van de jaargang 2021 op dit moment.
Tweede bezichtiging van hengst nummer 59, catalogus nummer 59, 59, Nordonfuntie 59, Belle van Sal de Koggen. Hengst geboren op 30 maart 2021. Vader Marcus 491, de zoon van Maurits 437. Moeder is Fouke van de Altloop, een ster sportmerrie van Jerke 434. Fokkers-eigenaar SNE Hermes Pestman uit Middenmeer. Nummer 59, Marcus 491, maal Jerke 434. En achter nog bloed van de Beert 411.
Nog 2 hengsten in deze tweede groep, tweede bezichtiging hengsten. Opgesteld in de keuringsbaan nummer 150. 150, 150, 150, 150, Xavier van Dynamis. Hengst van 25 april 2021. Ook dit is een zoon van Marcus, 491. Moeder is Stermerrie Aafke van het End. Een dochter van Dortsen, 420. De fokker, eigenaar H&M Maurice in Waddenooien. Dus Marcus 491, dan Dortsen 420 en daarachter Volkert 353. Overigens zult u alles qua afstamming nog eens rustig nazien in de catalogus. En die is te koop. Voor €15 dacht ik staan alle hengsten uitvoerig vermeld. Ook mooi om volgende week nog eens rustig door te bladeren wanneer de hengstkeuring weer achter de rug is. Informatief, dus koop zo'n catalogus zou ik zeggen. Les folies sont affaires de vaurien. On n'oublie pas les belles manières. On demande au papa s'il permet. Et comme il se méfie des gourmets, il vous passe la muselière. Vous permettez, monsieur, que j'emprunte votre fille. Et bien qu'il me sourie, moi je sens bien qu'il se méfie. Vous permettez, monsieur, nous promettons d'être sages, comme vous l'étiez à notre âge, juste avant le mariage. Bien qu'un mètre environ nous sépare, nous volons par-delà les violons. On doit dire, entre nous, on se marre. Allez voir ajuster leur lorgnon. Vous permettez, monsieur, que j'emprunte votre fille. Et bien qu'il me sourie, moi je sens bien qu'il se méfie. Vous permettez, monsieur, nous promettons d'être sages, comme vous l'étiez à notre âge, juste avant le mariage. Que d'amour dans nos mains qui s'étreignent, que d'élan vers ton cœur dans le mien. Le regard des parents, s'il retient, n'atteint pas la tendresse où l'on baigne. Vous permettez, monsieur, que j'emprunte votre fille. Et bien qu'il me sourie, je sens bien qu'il se méfie. Vous permettez, monsieur, nous promettons d'être sages, comme vous l'étiez à notre âge, juste avant le mariage, juste avant le mariage, juste avant le mariage. She wore blue velvet.
De laatste in de tweede groep meldt zich, u ziet het, nummer 205. 205, 205, Mooi Boy van Zomerstaten. Hengst van 16 juni in het jaar 2020. Vader eveneens Marcus 491, de zoon van Maurits 437. De moeder is Unia van Stal-Linde, een sterpreferente Merrie van Dortsen 420. Hengst is gefokt en in bezit van Zomerstaten BV in Mijnsherenland. Marcus 491, dan Dortsen 420 en daarachter Bonne 341. Laatste in deze groep. If you want to hear a love song, I could sing one. If you wanna feel the fire, we could build one. If you need to catch a rainbow, we could chase one. If you want to be together, we could be one. I've always heard. Hands up to two. When that one is me and If you believe in forever, if you want to be together, we could be. En dat waren de hengsten ingedeeld in de tweede groep hier op de tweede bezichtiging. U zag nafok van Arnold 471, Benen 476, Vonger 478 en Marcus 491. Nou, we kennen inmiddels de procedure. Alle hengsten komen weer binnen. Eens kijken welke hengsten een ronde verder gaan. Als we dat weten, dan halen we die hengsten zo dadelijk weer terug in de baan. Samen met de hengsten die zijn aangewezen uit groep 1. Dat waren de nummers 155, 249, 258 en 328. En dan hebben we daar een moment van huldiging voor fokkers-eigenaren. Maximaal per hengst 2 fokkers, 2 eigenaren. En we willen dit jaar geen kinderen in de baan.
Mooi die groep bij elkaar te zien. Aantal hengsten van dezelfde vader. Ook altijd mooi om die met elkaar te kunnen vergelijken. Hengsten worden hier beoordeeld door Piet Bersma, is voorzitter van de Hengstkeuringscommissie. Samen met Corrie Terpstra en Ellen van Gastel vormen zij de Hengstenkeuringscommissie. Nou, kijk de groep nog één keer aan. Een paar details bespreken misschien. Zodanig zullen we zorgen welke hengsten door mogen richting de voorrijdagen, maar zonder het zadel gepresenteerd moeten worden. De jury gaat de plaats innemen. Dat is voor mij een teken dat ze eruit zijn. We krijgen de uitslag zo dadelijk van de tweede groep. Met de voorzitter aan het woord, Piet Bersma. Ja, dankjewel Bert. Ik had bij de eerste groep ook vergeten te zeggen dat de hengsten doorgaan naar de voorrijdagen, mits ze veterinair goedgekeurd worden. Dus er komt nog wel een veterinaire keuring achteraan. Ik begin nu bij nummer 31. Een paard wat iets een lang hoofd heeft, ook wat edeler in het hoofd zou mogen zijn. Heeft een voldoende lange hals die wat diep uit de borst komt. Schouder ligt er schuin in. In de bovenlijn is hij voldoende sterk. Kruis is voldoende van lengte. Hij zou iets meer voorbeenlengte mogen hebben. Paard wat vrij makkelijk stapt, ruim en zou daar iets meer buiging in de sprongen mogen hebben. In draf is hij voldoende ruim, maar zou iets meer te dragen mogen komen en wat meer snelheid uit het achterbeen. De hengst is laag verwant en doet mee aan bloedspreiding 106 en is de enigste zoon van Arnold. We gaan hem proberen bij de voorrijdagen. Nummer 181 is een hengst die voldoende edel in het hoofd is, ietsje zwaar in de hoofd-halsverbinding, heeft ook een wat zware hals, wat diep uit de borst, een lang schouder. Het bovenlijn zou ietsje sterker mogen zijn, kruis is een licht hellend. Het voorbeen is voldoende van lengte, ook iets hal, heeft een voldoende kwaliteit in het achterbeen. De stap is voldoende ruim en goed door het lichaam gestapt. In draf is hij opwaarts, iets gehaast, zou iets meer te dragen mogen komen. Het is een zoon van benen en heeft een positieve exterieurfokwaarde en doet ook mee aan bloedspreiding 102. We gaan hem ook proberen in de voorrijdagen. Nummer 117. Hengst die voldoende edel in zijn hoofd is. Zou iets meer neklengte mogen hebben. De hals zou ook iets meer lengte mogen hebben. Heeft een schouder wat er goed in ligt. En de bovenlijn is voldoende sterk. Hengst heeft ook een voldoende lang kruis. Zou iets meer voorbeenlengte mogen hebben. Een hengst die vrij gemakkelijk stapt. Heel ruim en goed door zijn lichaam stapt. In draf is hij opwaarts. Is hij ook goed gedragen. De hengst komt ook uit een predicaatrijke moederlijn en heeft een verwantschap van 17,4. Doet ook mee aan bloedspreiding 103 en heeft hele hoge fokwaarde voor sport. Dus we gaan hem meenemen voor de voorrijdagen. Nummer 225. Een hengst die een edel hoofd heeft voldoende lengte in de hals, zou iets meer nek mogen hebben. Schouder ligt er goed in, zou iets meer gerekt mogen zijn, is wat gedrongen. In de lendenpartij is hij wat strak, kruis zou iets meer lengte mogen hebben. Het voorbeen is voldoende van lengte, maar zou daarin correcter mogen zijn. Het achterbeen is voldoende van kwaliteit. In stap is de hengst voldoende ruim en krachtig. In draf is hij voldoende opwaarts, heeft hij goed achterbeengebruik.
Maar vanwege zijn correctheid voorbeen gaat hij niet naar de voorrijdagen. Nummer 278, een hengst die voldoende edel in zijn hoofd is, heeft een voldoende lange hals die wat diep uit de borst komt. Zou iets meer jeugduitstraling mogen hebben, deze hengst. Heeft voldoende sterke rug, in de lendenpartij zou hij wat sterker mogen zijn. Kruis is voldoende van lengte, maar wat hellend. Het voorbeen zou iets meer lengte mogen hebben en er is ook iets hol in het voorbeen. Het achterbeen zou iets harder en droger mogen zijn. En paard wat voldoende ruim stapt, maar mist wat buiging in de sprongen. In draf is hij voldoende opwaarts, maar mist daarin wat kracht en zou wat meer tact mogen hebben in de draf. Gaat niet naar de voorrijdagen. Nummer 150, een hengst, 59, sorry. Een hengst met een edel hoofd, ietsje zwaar in de hals, wel een lange hals die goed geplaatst is. Hengst heeft ook een goede sterke bovenlijn. Het zou iets meer lengte in zijn benen mogen hebben, maar het paard wat makkelijk stapt, ruim stapt en daarbij ook actief is en een goed lichaamsgebruik. In draf is hij voldoende opwaarts, kan ook daarin makkelijk schakelen en heeft ook hele hoge exterieur fokwaarde, 113 en komt uit een goede moederlijn. Dus we gaan hem proberen bij de voorrijdagen. Nummer 150, een hengst met veel front, veel halslengte. Ook een edel hoofd, heeft ook een goede bovenlijn. Behalve de lendenpartij zou sterker mogen zijn. Het kruis is wat kort en wat hellend. Het paard heeft een lang voorbeen wat goed gesteld is. Heeft daarbij ook heel lang gecoacht. Het achterbeen is wat lang en zou ook iets meer hardheid mogen hebben. In stap is hij wat kort en mag hij wat meer lichaamsgebruik mogen. Zou hij wat meer lichaamsgebruik mogen hebben. In draf heeft hij heel veel voorbeen, mist daarin wat souplesse en mag meer tot dragen. Hengst gaat niet door naar de voorrijdagen. Nummer 205, een hengst met heel veel ras, een edel hoofd, een hals die goed geplaatst is, komt ietsje diep uit de borst, heeft een sterke bovenlijn, ook een voldoende lang kruis, zou iets meer voorbeenlengte mogen hebben en zou correcter in het voorbeen moeten zijn. De stap is ruim en krachtig, goed door zijn lichaam gestapt. De draf is opwaarts, heeft daarbij ook een heel goed achterbeengebruik, maar vanwege de correctheid voorbeen gaat hij niet door naar de voorrijdagen. Het klinkt misschien allemaal een beetje negatief, maar dit zijn natuurlijk allemaal wel kwaliteitsvolle hengsten. Maar we zijn ze nu aan het selecteren voor de voorrijdagen, vandaar dat het ook iets strenger wordt beoordeeld. Nou, duidelijke toelichting. Dames en heren, uit de tweede groep mogen door naar de voorrijdagen. Ik herhaal de nummers dan een keer. 31, 181, 117 en 59. Nou, die hengsten komen zo dadelijk terug met de 4 hengsten van groep 1. En dan willen graag de eigenaar en fokkers zo dadelijk.
Fokker-eigenaar binnen te komen. Maximaal graag 2 fokkers, 2 eigenaren per hengst in de baan. En dit jaar even geen jeugd in de baan. We willen het graag veilig houden. Paarden zijn erg jong. Reageren natuurlijk op alles, op het geluid, op de muziek. En de veiligheid staat voorop. Kom erbij, zou ik zeggen, want dit is een prachtig succes. Weer een verdere stap richting eventuele goedkeuring. Hengsten selectietraject duurt ongeveer een jaar vanaf de eerste bezichtiging tot en met het afronden van het centraal onderzoek. Een spannend avontuur voor de hengsten, zeker ook voor hun fokkers-eigenaren. Die willen we graag uitnodigen nu. Kom erbij, want van de bijna 350 hengsten die zich aanmelden voor de eerste bezichtiging eind november worden maar enkele ook daadwerkelijk voorzien van een stamboeknummer. Afgelopen jaar waren dat er uiteindelijk 9. Die 9 komen zaterdag al een keer terug. Goed, daar komen de mensen achter deze hengsten in de baan. Bloemen van Marek Akkerman en Nienke Bakker. Dan zal ik ze nog 1 keer aan u voorstellen. Uitgenodigd worden voor de voorrijdagen. Gedragsnummer 155, Pax Jede van Mees Altjalke. Gefokt zijn in bezit van stal Jede in Vledder. 249 Sil RS van Top en Twel. Zoon van Ulbe 506. Maldoeke 287. De fokkers R. Schra en A. Minia Oppenhuizen. In eigendom van Friesenstal Manel Sint Johannes Schra. 258 Ot van Dulve. Dus van Ulbe 506 maal Dortsen 420. Gefokt bij WPH van Tilborg, Wijk en Aalburg. Eigenaar Aangokkema Siegerswoude. 328 Redbad S van de Noet. Van de Bastiaan 510 maal Tjalke 397. Fokker O. Sieperda Sint-Nicolaasga. Eigenaar W.E. Lokhorst Edeveen en T. Volmer, Top Volmer, Lunteren. Dat zijn de hengsten uit de eerste groep. En uit de tweede groep zijn geselecteerd nummer 31. Sjerp van een Simmerdiek. Van Arnold 471 maal Gjalt 426. Gefokt en in bezit van W. van de Boon, Noordbergum. Uitgenodigd 181. Gjalt van Benen 476. Maal Maurits 437. Fokker M. Leijendekker Witmarsen. In bezit van Pieter Okkema Witmarsen. 117 Riekes van de Wolwarren. Vader Vonger 478. Maal Heike 482. Gefokt bij T. Vaatstra van de ploeg Oudega. En in bezit van Germ Aarse Balma in Aldeborren. En nummer 59. Bij Pelle van Stal de Koggen. Pelle is een zoon van Marcus 491. De merrie van Jerke 434. Fokkerseigenaren S.N.E. Hermes Westman uit Middenmeer. Provisant, fokkerseigenaren, hulde van ons jurykorps, bloemetje erbij. En veel succes bij de voorrijdagen. De eerste voorrijdag is gepland op 1 juni deze zomer. Nou, prachtig moment voor fokkers-eigenaren. Nogmaals gefeliciteerd. Weer een etappe verder. Al een lange weg te gaan. Voorrijdagen, eventueel centraal onderzoek. En wie weet. Wie weet. Nou, we zien het. Felicitaties over en weer. En ik denk dat we het bij de eerronde maar rustig in stap houden. We hebben de hengsten allemaal zien draven. Grote groep hengsten hier in de driehoeksbaan bij elkaar. Ik zou zeggen gewoon in stap, zodat ik de piste rond.
Fokkerseigenaren verlaten de baan weer. Ja, super. Kijk ze lachen. Mooi. Nou, daar komen ze, dames en heren. Hengsten die een ronde verder gaan. Veel succes daar op de voorrijdagen. Proficiat. Onder voorbehoud van een goed sperma-onderzoek. En dat kan nog tot 15 mei. En ook onder voorbehoud van de veterinaire keuring. Direct na aanwijzing op deze tweede bezichtiging. Het ziet er allemaal fantastisch mooi uit. 145 jaar jubileum voor het KFPS. De hengsten van de toekomst maken hun opwachting weer. We gaan naar groep 3. Ringmeesters, de eerste gaat binnen. De lichten omhoog gaan. Eerste hengst in aantocht, groep 3. Nafok Alwin 469, Jouwe 485, IJsse 489 en Omer 493. Met een mooie tune van de firma Koopmans, de eerste in de keuringsbaan. Eerste hengst in groep 3 vinden we in de catalogus omschreven onder nummer 9. Nummer 9 opgesteld. Nummer 9, Lenemonov Shannon van Star King. Geboren in juni 2021 als zoon van Alwin 469. Alwin zelf een zoon van Felle 422. De moeder Famke van Star King is een stamboekmerrie van Rindert 406. Fokkers, eigenaren Star King BV in Spannen. Alwin 469, dan Rindert 406 en daarachter Abe 346.
Hengst nummer 295. 295 in de keuringsbaan. Stel je nummer 295.
145 jaar, jubileumjaar KFPS. En we zijn vandaag begonnen met de eerste dag van de hengstenkeuring 2024. Kijken naar de hengsten in de tweede bezichtiging. In dit geval catalogus nummer 154. 154, 154, 154 Roderick K. Hengst is van 7 maart in het jaar 2021. De vader is Omer 493, zoon van Gjalt 426. Moeder Yveske Elske K. is een stermerrie van Epke 474. Hengst is gefokt bij HJM Korten in Weert en in bezit van G. Hol in Lunteren. Omer 493, dan Epke 474 en dan Tjalke 397. Mooi weer in beeld gebracht, de fokwaarders, merriestam, stokmaat, alles te zien, te lezen. En de cameramensen doen super mooi werk, mooie beelden hier midden in de piste. Nummer 154 kan zijn presentatie stoppen, want hij is niet helemaal rad. Deze zien we terug op een nakeuring.
Tweede bezichtiging van hengst nummer 157. 157 in de keuringsbaan. Next stallion number 157. Nummer 157, 157. Rutmer T. van de Poppelanen. Is geboren in 2021 op 9 april. Vader Omer 493. Moeder Else T. van de Poppelanen. Dat is een stermerrie van Johannes 484. De fokkers R.N.J. Tjetsma uit Drogeham. Eigenaren Aad Bots en Sien Kat BV.
Hengst nummer 273. 273. 273, 273, 273. Clint is de naam. Hengst is van 10 mei 2019. Ook een zoon van Ommer 493. Komt uit de merrie Nidia. Een kroon dubbel A-merrie van Dries 421. Fokker eigenaar Carmen Fidelus in Kirchen-Tumbach in Duitsland. Ommer 493, dan Dries 421 en Chaddock 328.
Laatste hengstengedeelte in de derde groep. Tweede bezichtiging hengsten is catalogus nummer 310. We kijken naar nummer 310. 310, 310, 310. Nisse T. van de Boppelanen. Geboren op 6 april 2020. Ook een zoon van Omer 493. Moeder Els FT is kroon sportpreferent prestatie A. En is van Fabe 348. Fokkers RNJ Tjeertsma Drogeham. Eigenaar T. de Boer in Sint-Johannescha. Dus Omer 493, dan Fabe 348 en Feitse 293. In verband met verwantschap van de fokkerij van de Boppelanen heeft Corrie Terpstra even de baan verlaten als jurylid. Dat was ook eerder het geval bij hengst nummer 157. En dat waren ze hengsten ingedeeld in de derde groep. Corrie Terpstra komt er weer bij. Met z'n drieën zullen ze de hengsten nog één keer in de groep bekijken. En dan weer een spannend moment, dames en heren. De beslissing die belangrijk is voor het KFPS. Want met deze hengsten moeten de toekomst in. Aantal wordt geselecteerd voor de voorrijdagen. Moet nog sperma-onderzoek doen, dat kan nog tot 1:30. En moeten vandaag weer door de veterinaire keuring heen komen. Ik hoor de muziek al van de firma Koopmans. Entree van de derde groep, tweede bezichtiging hengsten. In het jubileumjaar 145 jaar KFPS.
Onze eerste groep weer naast de pauze. Ik zeg het er nog maar eens bij. We gaan dit jaar iets anders van keuren. Dus voor ons is het ook een hele mindset om te doen. We nemen hengsten mee die nu voor bloedspreiding zorgen en daarvoor een iets minder exterieur compenseren voor de bloedspreiding. En ook iets mindere beweging. Maar we hebben ook de mogelijkheid om straks kwalitatief zeer goede hengsten door te sturen. En zo hebben we voor iedereen weer straks van alles wat. Bloedspreiding is nodig, dus ook daar houden we rekening mee. Ik begin weer met nummer 9 en ook gezegd, de hengsten die hier lopen zijn allemaal kwalitatief goede dieren. Alleen we keuren ze nu voor de voorrijdagen en een hengst voor de fokkerij mag je er iets meer van verwachten. Dus als het commentaar iets negatief overkomt, is het niet zo dat het hengst minder is. Alleen ik benoem nu wel wat de dingen die er zijn en waarom ze niet doorgaan. Ik begin met nummer 9. En 9 is een rastypische hengst met veel halslengte, ook voldoende edel hoofd, ook een voldoende sterke bovenlijn, een goede kruisligging. Het voorbeen zou misschien iets meer lengte mogen hebben. Een paard wat droog en hard in de benen is. De stap zou iets ruimer kunnen zijn en iets meer door het lichaam mogen stappen. Maar in draf is hij op de voorhand opwaarts, voldoende opwaarts. Heeft hij een goed voorbeengebruik en achter zou je misschien iets meer onder mogen brengen. De grootmoeder van deze hengst is de moeder van de hengst Martsen. We geven deze hengst een kans op de voorrijdagen. Nummer 295. Een hengst met een voldoende edelhoofd, heeft een lange hals die iets diep en zwaar uit de borst komt. Deze hengst doet ook iets zwaar aan, zou iets meer jeugduitstraling mogen hebben. Heeft een voldoende sterke bovenlijn en de lendenpartij is hier wat strak. Heeft een lang, iets hellend kruis. Het voorbeen zou iets meer lengte mogen hebben en het achterbeen is licht sabelbenig. De hengst zou in zijn beenwerk ook iets correcter mogen zijn. De stap is voldoende ruim en ook voldoende onder het lichaam gezet. In draf is hij voldoende opwaarts, heeft hij goede buiging, maar zou het voorbeen iets meer mogen uitleggen. De hengst zou correcter in het voorbeen moeten zijn, wordt vandaag niet aangewezen voor de voorrijdagen. Dan krijgen we nu nummer 344, een rastypische hengst met een lange hals die goed geplaatst is, ook een goede schouderligging. Voldoende sterk in die bovenlijn, het kruis is ook voldoende van lengte. De hengst was vandaag met van alles bezig, maar behalve met de beweging en ook zijn presentatie hier was moeilijk te beoordelen. In de stap zou hij wat ruimer mogen zijn, ook wat krachtiger mogen zijn. In draf was hij continu bezig met zijn voorbrenger en het achterbeen vergat hij. Dus vandaar dat we hem vandaag niet aanwijzen voor de voorrijdagen. En dan zou nu nummer 154 komen, maar deze gaat naar de nakeuring. Dan krijgen we nu nummer 157. Een hengst die iets zwaar in zijn kaken is, maar wel een voldoende edel hoofd heeft. Heeft voldoende lengte in die hals. Ook een goede schouderligging, is iets neerwaarts gebouwd. Sterke bovenlijn, kruis is voldoende van lengte. Ook het voorbeen zou misschien iets meer lengte mogen hebben. Maar een paard wat ruim stapt en in die stap misschien iets aan kracht mag winnen. In draf is hij opwaarts, heeft een heel goed achterbeengebruik. Hij komt ook uit een excellente moederlijn. Heeft 105 voor de bloedspreiding en een goed exterieur beeld geeft hij na. En de moederlijn zit ook heel veel sport in, dus hij wordt aangewezen voor de voorrijdagen. Nummer 160. Een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is, zou iets meer neklengte mogen hebben. De hals is wat kort en komt wat diep uit de borst. In de bovenlijn is de hengst voldoende sterk en heeft ook een kruisligging die gewenst is.
Het voorbeen zou iets meer lengte mogen hebben en is ook wat week gekoot aan het voorbeen. Het achterbeen zou ook iets meer kwaliteit mogen hebben. De stap zou wat ruimer mogen zijn, hij is wat kort in die stap. De draf wordt hij wat wijd in zijn voorknieën en blijft hij wat hoog in het ritme en zou hij ook iets opwaartser mogen draven. Wordt vandaag niet aangewezen voor de voorrijdagen. Nummer 273. Een paard met veel rastype. Heeft een lange hals die goed geplaatst is. Ook een goede schouderligging. Het paard is wat neerwaarts gebouwd. Heeft ook een voldoende sterke bovenlijn. Kruis is lang, maar iets hellend. Het voorbeen zou iets meer lengte mogen hebben. In stap is dit paard... in de voorbeenstand zou het paard ook correcter moeten zijn. De stap is ruim, iets gehaast en in draf blijft hij wat neerwaarts. Zou hij wat ruimer mogen draven en ook iets meer te dragen komen. Het paard wordt vandaag ook niet aangewezen voor de voorrijdagen. Nummer 310. Paard met een voldoende edelhoofd, heeft ook een lange hals die goed geplaatst is. Goede schouderligging. In de bovenlijn zou hij ietsje sterker mogen zijn. De kruislendenpartij is wel goed aangesloten en heeft ook een gewenste kruisligging. Het voorbeenstand is ietsje onderstandig, wel correct in de voorbenen. Heeft een goede hoek in het achterbeen. Paard wat ruim stapt, daarbij misschien iets meer kracht kan hebben. Maar in draf is het uit het boekje, heeft opwaarts heel goed voorbeengebruik en het achterbeen wordt ruim onder het lichaam geplaatst. Paard wordt ook aangewezen naar de voorrijdagen. 3 hengsten, dames en heren, uit deze groep aangewezen voor de voorrijdagen. Nog even herhalen. Nummer 9, 157 en 310. Was weer spannend. 3 hengsten, weer een etappe verder. Eigenaren fokkers die gaan we huldigen na de volgende groep, want we gaan eerst door met groep 4. Dat is de nafok van Menne 496 en Tjebbe 500. Ik denk dat we meteen door kunnen, want we lopen inmiddels 7 minuten achter op het tijdschema.
Als het goed is, zijn we deze groep begonnen met nummer 266. 266. 266, 266. Rescue van de Demro Stables. Geboren op 2 april 2021. Vader Menne 496. Menne is een zoon van de drievoudig kampioen Norbert 444. De moeder is Bindi van de Demro Stables. Een ster sport dubbel aanmerrie van Dordtsen 420. Fokkers eigenaren de Demro Stables in Mierlo. Menne 496, dan Dordtsen 420 en daarachter Teunis 332. De hengst heeft nummer 288 op, maar het is wel nummer 266. Ja, dat is duidelijk dus. Verkeerde nummer, maar de goede hengst, Rescue van de Demro Stables.
Piet Bergsma, de voorzitter, zei het al. Deze hengsten, dames en heren, hebben allemaal al het predicaat ster. Hebben allemaal die eerste ronde in Harig al doorstaan. We maken vandaag een tweede opwachting hier in Leeuwarden. Binnen is nummer 302. Catalogus nummer 302. 302, 302, Pijen van het Kroeze Beemke. Is van 1 april 2021 met als vader Menne 496, de zoon van Norbert 444. Moeder is een ster sportbaby Lieke van het Kroeze Beemke en is van Wiert 409. Fokker, eigenaar A.O. Dekker uit Bakkeveen. Menne 496, dan Wiert 409 en dan Olaf 315. Nummer 302 mag zijn presentatie stoppen, want die is niet helemaal rad. Hij heeft hem even geblesseerd. Dus die zien we terug op een nakeuring.
Hengst nummer 306. 306 opgesteld voor de hengstenkeuring commissie. Next stallion number 306. De eerste hengst nummer 306. L'étalon suivant en de nummer 306. We kijken naar Rinse van Hielpen, geboren op 20 april van het jaar 2021. Zoon van Menne 496. Ademarie Wietske van Hielpen, model sportpreferente, dochter van Onne 376. Gefokt en in bezit van de familie De Vries in Hindelopen. Dus een bloed van Menne 496, dan Onne 376 en daarachter Olof 315. Time and time again, the chance for love has passed me by, and no
Prachtige dag, openingsdag van de hengstenkeuring. Loopt allemaal lekker ontspannen, lekker op tijd. En we kunnen in alle rust genieten van de jonge jaargang Friese hengsten. In dit geval catalogus nummer 336 in de keuringsbaan. 336, nummer 336. Die nummer 336, de nummer 336. Ronke van Horm is de naam. Geboren op 28 april 2021. Ook een zoon van Menne 496 uit de merrie Bijtske van Horm. Dat is een stermerrie van Partelen 472. Fokkers-eigenaren J.P. Mensing in Zwelo. Menne 496, dan Partelen 472. En daarachter Jasper 366. Er is een hele mooie documentaire gemaakt, dames en heren, over Jasper 366. En de première gaat zo dadelijk in het hotel van start. De première van die prachtige documentaire over Jasper 366 is er om 4 uur. Documentaire over Jasper 366 zal morgen te zien zijn in de zalen van het hotel in New York. Zaal 1, zaal 2 en zaal 3 zijn clinics. Overigens, de eerste clinic begint morgen niet om 9 uur, maar om 8:15 in New York, zaal 1. Hengstenselectietraject met de voorzitter van de hengstenkeuringcommissie Sabine Zwaga. Dus de eerste clinic morgen is er al om 8:15. Over het programma morgen begint om 9 uur. En wilt u een mooi overzicht op bladzijde 74 en bladzijde 75 van de catalogus, krijgt u alle informatie te zien over de clinics die morgen plaatsvinden. En ook wanneer de documentaire van Jasper 366 te zien is en waar die te zien is.
Opgesteld voor de hengstenkeuringscommissie catalogus nummer 35. Nummer 35 in de tweede bezichtiging. Nummer 35, nummer 35, le nummer 35, Sjoerd van Hilberalti. Hengstgeboren op 16 april 2021 als zoon van Tjebbe 500. Tjebbe zelf is een zoon van Bartele 472. De moeder van deze hengst, de Richt van het Cupijnium, is sterpreferent en is een dochter van Rindert.
U zag de binnenkomst van hengst nummer 227. Stalje nummer 227. Hengst nummer 227. L'étalon, le numéro 227. Binnen Simme van de Twijtel. Hengst geboren op 10 mei in het jaar 2021. Vader eveneens Tjebbe 500. Moeder Matje van Twijtel is een sterpreferente dochter van Hengse 354. De fokker El Kromkamp uit Makkinga. En de eigenaar Tom Volmer in Lunteren. Tjebbe 500 gecombineerd met Hengse 354 en Jurjen 303. We hebben in deze groep nog 2 hengsten in de tweede bezichtiging. So much craziness surrounding me, so much going on. It gets hard to breathe. All my faith has gone. Come back to me. You make it real for me. I'm not sure, but how my heart I've lost sight of where I'm meant to be. Holy water, rushing over you, make it real for me. To you, baby, guess there's so much more have to learn. But if you're here with me, I know which way to turn. You always give me somewhere
Alvaarse jonge hengsten, ingedeeld in de vierde groep. De hele collectie komt weer binnen voor het uur van de waarheid. Welke hengsten gaan een ronde verder, een etappe verder? Welke hengsten gaan richting de voorrijdagen? Ik hoor alweer spannende muziek van de firma Koopmans Geluid. Daar de entree van de jonge hengsten. Wie weet, kampioenen in de toekomst. We zullen het zien. Ellen van Gastel, Corrie Terpstra, Piet Bergsma. We ordenen de collectie nog één keer van het middenhout. Nog één keer de hengsten in de groep bij elkaar zien. Sommige hengsten van dezelfde vader kun je dan heel mooi met elkaar vergelijken. Prachtige groep hier binnen. Welke hengsten mogen nog weer verder in het traject? Hengstkeuringscommissie gaat weer richting de tafels. En dat is voorbij zijn dat ze eruit zijn. We krijgen de uitslag van groep 4. Daarna halen we de hengsten van groep 3. Die zijn doorgewezen erbij. En gaan we naar de huldiging van de fokkers-eigenaren. Maximaal 2 fokkers-eigenaren per paard in de baan. En de kinderen willen dit jaar buiten de baan houden in verband met de veiligheid. Het is maar even gezegd. Het woord aan Piet Bergsma. Ja, dankjewel. Onze tweede groep. Nummer 266 is een hengst met veel front. Heeft ook een lange hals die goed geplaatst is. Is voldoende sterk in de bovenlijn. De kruislendenpartij zou ietsje sterker mogen zijn. Kruis is voldoende van lengte en ook goed van ligging. Het paard heeft een lang voorbeen en ook iets een lang achterbeen. Dat speelt hem wel een beetje parten nog. De stap is voldoende ruim en ook goed door het lichaam gestapt. In draf blijft hij wat op de voorhand en zou hij meer tot dragen mogen komen. Maar hij komt uit een goed fokkende grootmoeder met veel sportafstamming. En hij doet ook iets aan de bloedspreiding. Dus we gaan hem proberen bij de voorrijdagen. Nummer 302 gaat naar een nakeuring. En dan kom ik nu bij nummer 306.
Een paard met een voldoende edelhoofd heeft een lange hals die goed geplaatst is, ietsje onderhals. Voldoende sterke bovenlijn, kruis is goed van ligging, zou iets meer voorbeenlengte mogen hebben. Paard is, zou ook iets droger in het beenwerk mogen zijn. De stap zou wat ruimer mogen zijn. In draf blijft hij op de voorhand en zou hij wat meer mogen ondertreden. Paard komt, zijn grootmoeder van deze hengst is de moeder van IJzen. Hij komt uit een goede fokmerrieweg met veel preferent bloedlijn. We gaan hem ook proberen in de voorrijdagen. Dan komen we bij nummer 336. Paard wat ietsje edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Ook iets meer neklengte mocht hebben. De hals is voldoende van lengte, maar ietsje zwaar. Heeft een voldoende sterke bovenlijn. Ook het kruis is voldoende van lengte. Ook het paard zou iets meer voorbeenlengte mogen hebben. De stap was voldoende van ruimte. Zou iets correcter in het bewegingsafloop mogen zijn nog. De draf heeft hij goed achterbeengebruik, heeft hij veel zweefmoment. Dit paard gaan we ook proberen bij de voorrijdagen. Nummer 35, een paard met een edelhoofd. Zou iets meer halslengte mogen hebben. Schouder ligt er goed in, ook een sterke bovenlijn, misschien ietsje gedreven op een lendenpartij. Kruis is voldoende van lengte, maar wat hellend. Het paard heeft een iets sabelbenig achterbeen en is behoorlijk week gekoot aan het voorbeen. De stap is ruim en goed door het lichaam gestapt. De draf is voldoende opwaarts en gedragen, maar vanwege weekgekootheid aan het voorbeen en de sabelbenigheid wordt hij niet aangewezen voor de voorrijdagen. Nummer 215. Een paard met een voldoende edelhoofd, heeft een lange hals, met daarbij iets onderhals. Heeft een goede schouderligging, ook een lang schouder. Voldoende sterk in de bovenlijn. De kruislendenpartij zou ietsje sterker mogen worden aangesloten. Kruis is voldoende van lengte, ietsje hellend. Voorbeen is iets hol. Even zien. De stap is iets kort, zou iets meer door het lichaam mogen stappen. In draf zou je wat meer lichaamsgebruik mogen hebben, maar... Oh, sorry, ik heb het verkeerde voor. De stap is voldoende ruim en goed door het lichaam gestapt. In draf heeft hij voldoende lichaamsgebruik, is hij voldoende opwaarts. Paard wordt vandaag ook aangewezen voor de voorrijdagen. Ja, ik heb het verkeerd. Nummer 227. Een paard met een voldoende edelhoofd. Heeft ook een hals die iets wat meer lengte mocht hebben. De schouder ligt er goed in. Ook de bovenlijn is het paard voldoende sterk. De lendenpartij is ook voldoende sterk. Het kruis is wat kort en wat hellend. Het paard heeft een voldoende lang voorbeen. Het achterbeen is iets sabelbenig en zou ook iets meer hardheid mogen hebben. In de stap blijft hij wat kort en mag hij meer door het lichaam stappen. In draf is hij voldoende opwaarts, maar mag hij wat meer lichaamsgebruik en ook wat meer souplesse hebben. Het paard wordt vandaag niet aangewezen voor de voorrijdagen. Nummer 255. Die is wel vrolijk. Het is een paard met een voldoende edelhoofd, ook een lange hals die goed geplaatst is. Schouder is voldoende van ligging. In de bovenlijn is het paard voldoende sterk. Het kruis zou iets meer lengte mogen hebben. Ook in het voorbeen zou het paard iets meer lengte mogen hebben. En het paard is licht sabelbenig. In stap is de paard wat kort en mist daar ook wat tact in. In draf heeft hij een goede opwaartse beweging met een goed achterbeengebruik. Maar vanwege de stap gaat dit paard vandaag niet aangewezen worden voor de voorrijdagen.
En dat waren ze uitgenodigd voor de voorrijdagen uit groep 4 worden nummer 266, 306, 336 en 215. Deze 4 hengsten komen gezamenlijk met de 3 hengsten van groep 3 nu binnen. We de fokkers-eigenaren uitnodigen om zo dadelijk bij hun hengsten plaats te nemen. Bloemen worden overhandigd door Detlef Elling en Jan Ramakers. Adviseurs in het bestuur van het KFPS. Lint en dames komen alweer binnen. Hebben mooie bloemen. 7 hengsten door naar de voorrijdagen. Worden hier nog veterinair gekeurd. Spermaonderzoek voor 15 mei dient dat plaats te vinden. En de eerste voorrijdag gepland op 1 juni van dit jaar. In verband met veiligheid wil ik nogmaals stellen, geen kinderen in de baan bij de huldigingen. En maximaal 2 fokkers, 2 eigenaren per hengst. Ze komen binnen. Weer een etappe verder. Mooi moment voor de mensen achter deze prachtige jonge hengsten. Fokkers-eigenaren, kom erbij, zou ik zeggen. Neem plaats bij uw hengst. Gaan we over naar de huldiging. We beginnen bij nummer 9, Shannon van Starking. Zoon van Alwin 469, maal Rindert 406. Fokkers-eigenaren, Starking BV in Spannen, Proficiat. 157 daarnaast, Rutmer T. van de Boppelanen. Zoon van Omer 493, maal Johannes 484, Fokkers RNJ Tjetsma in Drogeham. Aadbot, Lidabot in ons midden, samen met Siemkat, de eigenaren van de nummer 157. Daarnaast nummer 310, Nisse T. van de Boppelanen, van Omer 493, maal Faber 348, eveneens gefokt bij de familie Tjetsma, Drogeham. Eigenaar T. de Boer in Sint-Johannesga. Dan gaan we naar de nummer 266. Rescue van de Demro Stables. Vader Menne 496. Mal Dartsen 420. Fokkers-eigenaren de Demro Stables in Mierlo. 306. Rinse van de Hielpen. Zoon van Menne 496. Mal Onne 376. Fokkers-eigenaar familie De Vries in Hindelopen. 336 Romke van Harp is van Menne 496 maal Bartele 472. Fokker-eigenaar JP Mensing in Zweno. En tot slot catalogus-nummer 215, de Henk Sico. Is een zoon van Tjebbe 500. En de Mandy van Fritsen 423. Gefokt bij S. Hageman, Buitenhuis en M. Hageman uit Dalfsen. Eigenaar Jos van den Broek in Horsen. Adviseurs van het KFPS-bestuur feliciteren hier. Het zijn Detlef Elling en Jan Ramakers die de lint aanhangen en de bloemen uitreiken.
Al een lange weg achter de rug vanuit die 350 hengsten in de eerste bezichtiging eind vorig jaar in Harig. Zo'n 100 hengsten door hier naar Leeuwarden, naar de hengstenkeuring. Al slechts een beperkt gedeelte daarvan richting de voorrijdagen. En die moeten ze natuurlijk nog met goed gevolg doorlopen. En dan richting het Centraal Onderzoek later dit jaar. En wie weet hoeveel hengsten we dit jaar gaan overhouden. Het waren er afgelopen jaar maar liefst 9 en dat was een groot aantal als ik dat vergelijk met voorgaande jaren. Nou, mooi moment, fokkers-eigenaren, proficiat. Even mooie plaatjes van onze fotografen. Mooie herinnering voor later. Gefeliciteerd. Ja, dan gaan we rustig zo dadelijk, wanneer de laatste plaatjes gemaakt worden. En Harm van der Beurden heeft daar strak de regie in handen, zie ik. Stralende gezichten in de baan. Mag ook. Mag trots zijn. Weer een etappe verder. En dan gaan we rustig instappen de baan rond. Als we gaan draven, dan krijgen we weer chaos. Het zijn jonge hengsten, dames en heren. We doen het even rustig aan vandaag. Maar veel bewondering voor de fokkers-eigenaren van deze mooie collectie hengsten. Die we veel succes toewensen bij de voorrijdagen in 2024. Ja, de aangewezen hengsten voor de voorrijdagen verlaten de baan. We hebben nog 2 groepen, dames en heren, te gaan op deze openingsdag. Hengstenkeuring van het KFPS jubileumjaar, 145 jaar KFPS. En vanavond weer die hele mooie jubileumshow. En zo dadelijk om 4 uur in het hotel, een van de zalen, de première van de documentaire over Jasper 366. We gaan beginnen aan groep 5. Eerste hengste mag binnen. De lichten aan, u ziet het. Wat een timing, wat een perfectie. En de volgende is binnen. Vijfde groep, tweede bezichtiging hengsten. We beginnen met catalogus nummer 272. Nummer 272,
272 272 Itzertbay van de middenplaats. Hengst van 3 mei 2018 wordt dus 6 jaar. Vader is Jurre 495, de vijfvoudig kampioen. De zoon van Maurits 437. Moeder Kinke van Panhuis, een stermerrie van Wopke 403. Gefokt bij de familie van der Ende en Berend Hiemstra in Gouw. Eigenaren Stal Chardon en H.J. Niemeyer. Jurre 495, dan Wopke 403 en Heerke 254. Hold on to every bit of hope. That's all I ever do. Hoping you might change your mind and call me up to say how much you need me to. Though you're leaving me no other choice than to turn and walk away. Look over your shoulder, I'll be there. You can count on me to stay. 'Cause I can't stay away from you. I don't wanna let you go. I know it's killing me, that's true. There's just some things I can't control. Your love is slipping through my hands. Though I've heard it all before. I know you're telling me the truth. I know it's just no use, but I can't stay away from you. I know you're telling me the truth. I know it's just no use, but I can't stay away from you. You sheltered me from harm, kept me warm, kept me warm. You gave my life to me, set me free. You set me free. Of all the years I ever knew, those final ones I spent with you, I would give everything I own, give up my life, my heart, my home. I would give everything I own just to have you. You taught me how to cry. I don't know why, just don't know why. You told those lies to me. You set me free. You set me free. Of all the years I knew, those final ones I spent with you, I would give everything I own, give up my life, my heart, my own. I would give everything I own just to have you back again, just to hold me once again. There's someone you know that won't let you go, and taking your toy for granted.
274 in bezichtiging nummer 2, 274 nu. 274, 274, 274. Mijne van Jorme Lene is een zoon van Jurre 495, gefokt uit de merrie Lutske H, sterpreferent van Wopke 403, fokeigenaar R van de Hoek in Kubaert. Hengst van 8 april 2020 wordt dus 4 jaar. Jurre 495, dan Wopke 403 en Jimme 275.
Volgende hengst is binnen. Ik meen te zien nummer 287. Maar het is 284 als het goed is. Nee. Is het 287? Oké. Ik had een andere indeling. 287. Even schakelen naar het boek. Sibrenier Z. Geboren op 6 juni 2021. Nog een zoon van de vijfvoudig kampioen Jurre 495. Moeder Stermarie Bente PW van Alke 468. Fokeigenaar JH Zwart in Twijzelerheide. Jurre 495, dan Alke 468 en Dordtsen 420. Dan zijn we dus bij de nummer 287. Sibren JZ. When the stars make you drool, just like a pastef was all at when you dance down the street with a cloud at your feet, you're in love. When you walk in a dream, but you know you're not dreaming, signore. Excuse me, but you see back in old Napoli, that's amore. That's amore. That's amore. Bells will ring, ting-a-ling-a-ling, ting-a-ling-a-ling. You sing Vita Bella, Vita Bella, Vita Bella. Hearts will play, ticky-ticky-tang, like a gay tarantella. Lucky fella. When the stars make it through, just like pasta fazzle, that's amore. When you dance down the street with the cloud at your feet, you're in love. When you walk in a dream, but you know you're not dreaming, signore. Excuse me, but you see back in old Napoli, that's amore. Amore, that's amore. I'll admit I was wrong. What else can I say? You in my head and not my heart. I was drunk, I was gone. But don't make it right. Honestly, no feelings involved. She said, tell me honestly, was it real or just for show? She said, save your apologies. Baby, I just gotta know how long has this been going on? You've been creeping around on me, now you're calling me baby. How long has this been going on? You've been acting so shady, I've been feeling it lately. I'll admit it's my fault, but you gotta believe me. I say it only happened once. I tried, but you'll never see that. You're the only one I wanna love. She said, tell me honestly, was it real or just for show? She said, save your apologies. Baby, I just gotta know
Dat is mooi, 3 zonnen van de vijfvoudig kampioen Jurre op rij. Gaan we nu naar de navok van Arend 515. She said, boy, tell me honestly, was it really just for show? Yeah. She said, save your apologies. Baby, I just gotta know, how long has this been going on? You've been creeping around on me while you're calling me baby. How long has this been going on? You've been acting so shady. I've been feeling it lately. Has this been going on? You've been creeping around on me. How long has it been going on, baby? Has this been going on? You've been acting so shady. Presentatie van hengstnummer 292, catalogus nummer 292 nu. 292, 292, 292, Redmar van de Peesterhoeve. Is geboren op 16 maart 2021. Zoals gezegd, een zoon van Arend 515. Arend zelf is weer een zoon van Jouwe 485. De moeder is Nienke van Klaarterpen, stermerrie van de drievoudig kampioen Norbert 444. Fok-eigenaar J. Eckhart uit Peest. Dus Arend 515, dan Norbert 444 en daarachter Beert 411.
Opgesteld voor de hengstenkeuring commissie hengst nummer 293. 293. 293, 293. De nummer 293, Rambo uit de Grachten. Hengst van 7 april 2021. Eveneens een zoon van Arend 515. De moeder Zarak is een stermerrie van Epke 474. De fokker MHA Schothorst uit Soest. Eigenaar J. Kleinstra in Groningen. Arend 515, dan Epke 474 en Monte 378.
Vandaag 6 groepen tweede bezichtiging hengsten. Hengsten die we zien zijn nog altijd ingedeeld in de 5e groep. In de keuringsbaan hengst nummer 294, catalogus nummer 294. Nummer 294, die nummer 294, de nummer 294, Siebren uit de Wester 1. Hengst van 15 maart 2021. Vader dus Arend, 515. Moeder is Harmien Wiepje van Groot-Grauw, een stermerrie van Hinne, 427. Hengst is gefokt door AFPW Kamminga uit de Wester 1. In eigendom van Hestegaarden, Beek en Donk. Het bloed dus van Arend 515, dan Hinne 427 en daarachter de hengst Hengse 354. Some's gotta give,
Presentatie van hengst nummer 317. Catalogus nummer 317. 317, 317, 317. Pier van het Rijtveld. Geboren op 12 maart 2021. Vader Arend 515. Moeder Stermerrie Irene van der Rijsakker. Zijn dochter van Norbert 444. Hengst werd gefokt bij L. Wiersma, Aardam-Woude. Eigenaar J.J. van der Meulen in Hasker-Horne.
groep tweede bezichtiging hengsten. Opgesteld voor de hengstenkeuringscommissie is nummer 320. 320. 320, 320, 320, Sietse van HMV. Hengst van 26 maart 2021. Arend 515 de vader. Moeder en ster Amelie, juffrouw P. En juffrouw P is een dochter van Sipke 450. Deze hengst is gefokt bij Vriesenstal van HMV in Alst. Eigenaar ID Zwaga Bruggen uit Gorredijk. Arend 515, dan Sipke 450 en dan Wander 352. Vanavond de jubileumshow en die start om 8:30. Morgen, tweede dag van de hengstenkeuring. Eerste clinic begint in het hotel al om 8:15. Maar er is een overzicht in de catalogus. Daar vindt u het hele programma qua clinics. Die er morgen te zien, te beleven, te horen zijn. Op bladzijde 74 en bladzijde 75. Het clinicprogramma van de hengstenkeuring op vrijdag de 12e januari. En Sabine Zwaga, voorzitter van de hengstenkeuringcommissie, die trapt af in New York, zaal 1, al om 8:15 over het hengstenselectietraject. Interessant om te volgen, al die clinics. We zijn er in het Engels, in Duits, in het Nederlands, noem maar op. En we hebben ook regelmatig de documentaire van Jasper 366. Alle info vindt u op bladzijde 4 en 75 in de catalogus. Nummer 320 kan naar een nakeuring, is niet helemaal rad. Hoort het voorzitter van de hengstenkeuringcommissie zeggen, dames en heren, hengst nummer 320 kan aangemeld worden bij de nakeuring. Hengsten komen binnen. We gaan naar de uitslag van de 5e groep. Voor de muziek al.
Spannende minuten gaan wij aanbreken. Jury gaat richting de tafels. Dat betekent dat ze eruit zijn. We gaan luisteren naar de voorzitter. Uitslag van de 5e groep, tweede bezichtiging hengsten. Alweer de eerste groep na de pauze. We hebben nu nummer 272. Paard wat voldoende edel in zijn hoofd is, zou iets meer nek mogen hebben. Heeft een zware hals die wat diep uit de borst komt. Ook een lichte onderhals. Schouder ligt er goed in. In de bovenlijn is hij voldoende sterk. Paard doet wat zwaar aan. Heeft een lang recht kruis. Het voorbeen is voldoende van lengte. Het achterbeen zou iets droger en iets harder mogen zijn. In stap is hij ruim en taktmatig, maar dan zou hij iets meer buiging in zijn sprongen mogen hebben. In draf mist hij wat tact en balans en zou hij meer in de oprichting mogen lopen. Het gaat niet door naar de voorrijdagen. Nummer 274 is een paard met een voldoende edelhoofd, ook voldoende halslengte. Schouder ligt er wel goed in en een sterke bovenlijn. Kruis is voldoende van lengte en ook goed van ligging. Het voorbeen is voldoende van lengte, ietsje stijl gekoot. Het achterbeen is ook voldoende goed gesteld. In stap is hij wat kort lang, zou je wat meer ruimte mogen maken. In draf is hij voldoende opwaarts, maar mist hij souplesse in de bovenlijn. Gaat ook niet door naar de voorrijdagen. Nummer 287, een paard dat edel in zijn hoofd is, heeft een voldoende lange hals. Schouder is ietsje steil, voldoende sterk in de bovenlijn. Kruis is voldoende van lengte, ietsje hellend. Paard heeft een voldoende lang voorbeen, ook goed gesteld. Het achterbeen is licht sabelbenig. Paard dat ruim stapt en ook zou iets in het voorbeen iets meer ruimte mogen maken, maar het achterbeen gaat goed naar voren. In draf is hij opwaarts, heeft hij ook een goed achterbeengebruik. Paard heeft een verwantschap van 17,4, een alkemoeder, daardoor een bloedspreiding van 102, gaat mee naar de voorrijdagen. Nummer 292, paard wat voldoende edel in zijn hoofd is, zou iets meer nek mogen hebben. De hals is voldoende van lengte, maar komt wat diep uit de borst. Een lichte onderhals. Paard heeft een voldoende sterke bovenlijn, is wat gedreven op de lendenpartij. Kruis is voldoende van lengte, ook goed van ligging. Paard is wat week gekoot aan het voorbeen. Heeft ook, het achterbeen is wat rechtgesteld. Paard zou in stap het voorbeen wat verder weg moeten zetten en neigt naar overkoot. In draf blijft hij wat neerwaarts, zou je wat meer mogen ondertreden. Het paard gaat vandaag ook niet mee naar de voorrijdagen. Nummer 293, een paard met een voldoende edelhoofd, heeft een iets zware hals wat diep uit de borst komt, sterke bovenlijn. Ook een kruisligging die voldoende van lengte is, ietsje hellend. Het paard heeft een voldoende lang voorbeen en het achterbeen is goed gesteld. De stap is voldoende ruim, ook goed door het lichaam gestapt. In draf zou je iets meer souplesse mogen hebben, maar het paard gaat vandaag, heeft een zeer hoge exterieurindex van 112, heeft veel preferent bloed in zijn moederlijn zitten, gaat mee in de voorrijdagen. Nummer 294, een paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Hij heeft voldoende neklengte, de hals is ook voldoende van lengte, ook goed geplaatst.
Een schouder is ietsje schuin en zit er goed in. Het paard heeft een goede bovenlijn. En het kruis is hier wat hellend. Het voorbeen zou iets meer lengte mogen hebben. Het paard is in de stap, zou hier wat meer ruimte. En is het voorbeen snel weg, zou ook meer ruimte mogen maken in die stap. In draf is hij voldoende, opwaarts is hij wat gehaast. Het paard is ook heel onrustig, is moeilijk te beoordelen. Gaat ook niet mee naar de voorrijdagen. Nummer 317. Paard met een voldoende edelhoofd, lange hals, die goed geplaatst is. Is in de bovenlijn voldoende sterk. Is ietsje gerekt in het middenstuk. Heeft een kruislegging die gewenst is. Paard zou iets meer lengte in het voorbeen mogen hebben. Maar een paard wat ruim stapt en goed door zijn lijf stapt. De draf is opwaarts en daar heeft hij ook een goed achterbeengebruik. We gaan hem proberen in de voorrijdagen. Proficiat, 3 paarden uit deze groep richting de voorrijdagen. Fokkerseigenaar gaan we huldigen na de volgende en laatste groep. Nog even samenvatten. Uitgenodigd voor de voorrijdagen worden nummer 287, 293 en nummer 317. Groep 6. De nakomelingen van Mathies 504, Teun 505 en Willem 508. Deze laatste groep rijden met catalogusnummer 87, hengstnummer 87, nummer 87, 87, 87, Paco van het Lansing. Hengst van 1 maart 2021, Mathies 504, de vader. Mathies zelf is een zoon van Norbert 444. De moeder is Lopke van het Lansing, een sterpreferente merrie van Maiko 373. Fokkers eigenaren MH Lohman uit Zwichtelte. Dus Mathies 504, dan Maiko 373 en Oege 267. On the love inside.
De entree zag u van hengst nummer 90. Nummer 90. Nummer 90, nummer 90, de nummer 90, regent van de Heemstede. Komt ter wereld op 15 maart 2021. Ook een zoon van Mathies 504 uit de Mary Barones van de Heemstede. Een sterpreferente dochter van Ulke 338. Fokker, eigenaar J.G. Peek Lanser uit Houten. Mathies 504, dan Ulke 338 en It's 300.
Hengst nummer 71. Nummer 71 in bezichtiging. Nummer 2. 71 Sibrun van de Brink. Geboren op 25 maart 2021. Vader Mathies 504. Moeder Amalia van der Brink, een stermerrie van Alwin 469. Gefokt door mevrouw Noteboom Scholte, Vegelinse Oort. Eigenaar stal Chardon in Jorwert. Mathies 504, dan Alwin 469 en dan Heinze 354.
Presentatie van hengst nummer 95. Catalogus nummer 95 voor de jury opgesteld. 95, Sime van Zorg en Genot. 27 maart 2021 geboren. Eveneens een zoon van Mathies 504. Uit de merrie Eelkje van Zorg en Genot. Een stermerrie van Alwin 469. Gefokt bij M.A. Sweren in Som en Breugel. Eigenaar A. Thomassen uit Lunteren. Mathies 504, dan Alwin 469 en Onne 376.
Kijk naar hengst nummer 129. 129 in bezichtiging nummer 2. 129, de next stallion. De eerste hengst nummer 129, les talons suivants. En de nummer 129, Sikko van de Kadik. Hengst geboren op 13 april 2021. Zoon van Teun, 505. Teun op zijn beurt weer een zoon van Bartele, 472. Moeder van deze hengst is Toske van de Kadik, een sterpreferente dochter van Jasper 366. Fokker-eigenaar H. de Boer in Sint-Johannesscha. Dus Teun 505, dan Jasper 366 en Erik 351.
Presentatie in de tweede bezichtiging van hengst nummer 137. 137 is binnen. 137, 137, 137, Jacques van Hilberalti. Jacques is geboren op 3 mei 2021 als zoon van Teun 505 uit de merrie Amke van den Bromberg. De sterpreferente dochter van Dries 421. Fokker, eigenaar van de hengst B. Veldhuizen in Putten. Teun 505, dan Dries 421 en daarachter Bonne 341. Na deze hengst nog 2 hengsten en dan zijn we er door. Dan hebben we de uitslag van groep 6 en na de uitslag van groep 6 komen alle aangewezen hengsten nog een keer in de baan. Zodat we de fokkers en eigenaren, de mensen achter deze hengsten, nog een keer kunnen huldigen. We hebben dat al een paar jaar achtereen. Eerder kwamen al die hengsten op zaterdag nog eens een keer terug. Maar dat is tegenwoordig niet meer. Vandaag en morgen, dan hebben we de tweede bezichtiging. Dan hebben we ook de uitslag en ook meteen de huldiging. Komen zaterdag dus niet meer terug.
Hengst nummer 240 in de keuringsbaan. Catalogus nummer 240. Number 240, 240, 240. Sybren van Lapinenburg. Geboren op 29 maart 2021. Vader eveneens Teun 505. De moeder Amarens van Lapinenburg is een model triple A-merrie van Johannes 484. Fokkers-eigenaren JJH Boots en JPW Boots uit Hillegom. Teun 505, dan Johannes 484 en daarachter Maurits moet ik zeggen, 441.
Openingsdag van de hengstenkeuring KFPS in het jubileumjaar, 145 jaar KFPS. Het is allemaal zeer soepel verlopen. We zijn alweer toe aan de laatste hengst in de tweede bezichtiging van vandaag. Morgen nog meer tweede bezichtiging hengsten. Voor de jury opgesteld nummer 288, nummer 288, 288, 288, Pieter van de Meijkade is de naam. En Pieter is geboren op 18 maart 2021 als zoon van Willem 508 uit de merrie Dina. Dina, een stermerrie van Nane 492. Deze hengst is gefokt en in eigendom van W.E. Lokhorst uit Ederveen. Dus Willem 508, dan Nane 492 en Beert 411.
Zie het, voorzitter Piet Bergsma staat alweer op zijn post. Corrie Terpstra en Gastel komen daarbij. Kortom, de jury is eruit. Innoverende momenten, dames en heren. Zult er maar zo'n mooie hengst hebben lopen. Mogen ze een ronde verder. Gaat het doek hier vallen. Piet Bergsma gaat het ons allemaal vertellen. Uitslag groep 6. Ja, dankjewel. Nou, voordat ik deze hengsten ga bespreken, wil ik toch een groot compliment uitbrengen naar de voorbrengers en de trainingstallen. Hengsten worden keurig voorgesteld in alle rust. Het geklap met de zweep, af en toe even, moeten we daar even op optreden, een beetje corrigeren. Maar op zich gaat het heel goed. Morgen weer zo'n dag. Dan begin ik nou met nummer 87. Die is een beetje bang voor mij, die gaat er nu vandoor. Rustig. En daar was je weer. Nummer 87 is een hengst met een voldoende edel hoofd. Heeft een lange hals die goed geplaatst is. Een schouder die er voldoende in ligt, ook een lang schouder. Sterke bovenlijn. Kruis is voldoende verlengte, ietsje hellend. Paard is licht sabelbenig. Paard wat ruim stapt en met een goed lichaamsgebruik. In draf mag je het voorbeen wat verder wegzetten, maar heeft een heel goed achterbeengebruik. Hij komt uit een goed fokkende moeder met veel sport in de nakomelingen. Dus deze hengst gaan we ook proberen op de voorrijdagen. Nummer 90, een hengst met een voldoende edel hoofd, zou iets meer nek mogen hebben. Heeft een hals die goed geplaatst is, ietsje diep uit de borst. Heeft een goed schouderligging. De rug is voldoende sterk. De kruislendenpartij is goed aangesloten. Kruis is goed van gewenste ligging. Het voorbeen is ook voldoende van lengte. Heeft ook een voldoende kwaliteit in het achterbeen. Het paard wat in stap misschien iets ruimer zou kunnen stappen, maar is wel taktmatig. In draf is hij opwaarts. Heeft hij een goed voorbeengebruik en een heel sterk achterbeengebruik. Gaat ook mee naar de voorrijdagen. Nummer 71. Een paard met een voldoende edel hoofd. Iets horizontaal in de hals, iets onderhals. Heeft een sterke bovenlijn. Het kruis is ietsje hellend. Zou ik iets meer lengte in het voorbeen mogen hebben. Paard wat voldoende kwaliteit in de benen heeft. Stap is voldoende van lengte. Maar mist daarin wat tact. In draf zou je wat opwaarts mogen en mist hij wat ruggebruik. Dit paard gaat niet mee naar de voorrijdagen. Vijfde? Oh, sorry, ik ben een paard verkeerd. Nummer 71 mag blijven. Dit is mijn fout. Ik ben een paard te snel. Oei, jammer. Ja. Paard... Dit wordt opgenomen, we knippen het er even uit en we zijn terug bij nummer 71. Dankjewel, maar wel even uitgeknipt worden. Ik was al te snel. Paard wat ruim en goed stapt met veel lichaamsgebruik. In draf is hij ruim, gemakkelijk en heeft hij veel zweefmoment. Gaat wel mee naar de voorrijdagen. Nummer 95. Paard met een voldoende edel hoofd, heeft een lange hals, een schouder die goed geplaatst is. Paard is wat neerwaarts gebouwd, voldoende sterk in de bovenlijn, kruis is ook voldoende van lengte. Paard heeft ook voldoende kwaliteit in de benen, maar de stap zou wat ruimer moeten zijn en mist daar ook wat tact in. In draf is hij wel voldoende opwaarts, maar zou je wat meer souplesse mogen hebben en ook wat meer ruggebruik. Dit paard gaat dus niet mee naar de voorrijdagen. Nee, ik zag het. Nummer
102. Paard wat iets eerder in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft wel een voldoende lange hals, ietsje onderhals. Sterke bovenlijn, ietsje heller in het kruis. Paard heeft een lang voorbeen en goed kwaliteit in het achterbeen. De stap is voldoende ruim. Zou daar het voorbeen misschien iets verder mogen wegzetten. In draf is hij opwaarts, goed voorbeengebruik. Heeft hij veel buiging achter en veel zweefmoment. Komt ook uit een goed fokkende moederlijn. Deze hengst gaat door naar de voorrijdagen. Nummer 129. Een paard met een voldoende edelhoofd, ook een hals die goed geplaatst is, ook voldoende van lengte. Heeft een goede schouderlegging, is ook sterk in de bovenlijn. Alleen de lendenpartij zou misschien ietsje sterker mogen zijn. Kruis is voldoende van lengte, ook het voorbeen zou iets meer lengte mogen hebben. Het achterbeen is goed gesteld. Het paard is wat ruim stapt, heeft ook een goed voorbeengebruik daarin. In draf is hij opwaarts, goed voorbeengebruik, veel buiging. En kan goed schakelen. Er zit ook veel preferent bloed in deze moederlijn, een goed fokkende merrie. En doet mee aan bloedspreiding. Dus gaat mee naar de voorrijdagen. Nummer 137. Ook een paard met voldoende edelhoofd. Zou iets meer halslengte mogen hebben. Schouder ligt er goed in. Sterke bovenlijn. Kruis is van gewenste ligging. Heeft ook een lang voorbeen. Paard wat ruim stapt. Zou iets meer buigen mogen in het achterbeen. In de draf is hij opwaarts. Heeft hij ook een goed achterbeengebruik met veel zweefmoment. Gaat ook mee naar de voorrijdagen. Nummer 240. Een paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft een verticale hals die goed geplaatst is. Schouderligging die goed voldoende is. Paard zou in de rug ietsje sterker mogen zijn. Heeft een lang kruis wat hellend is. Een voorbeen wat voldoende van lengte is. Het achterbeen is wat sabelbenig en zou wat harder en droger moeten zijn. In stap heeft hij voldoende ruimte en is hij ook goed door zijn lichaam gestapt. In draf is hij opwaarts, ook een goed achterbeengebruik. Maar vanwege kwaliteit beenwerk gaat het paard niet verder. Nummer 288. Een paard met een voldoende edelhoofd, zou iets meer halslengte mogen hebben. Heeft een voldoende sterke bovenlijn, ietsje gedreven op de lendenpartij. Kruis zou iets meer lengte mogen hebben. Paard is wat onrustig. Zou ook iets meer voorbeenlengte mogen hebben. Is wat neerwaarts gebouwd. De stap is voldoende ruim met ook voldoende lichaamsgebruik. In draf blijft hij wat neerwaarts. Heeft hij ook een voldoende achterbeengebruik. Het is een zoon van Willem en de grootmoeder is de moeder van Gosse. Komt uit een goed fokkende merrie weg. Dus we gaan hem toch wel proberen in de voorrijdagen. Dank aan de jury. Dames en heren, nog even samenvatten uit de laatste roep doorverwezen. Nummer 87, nummer 90, nummer 71, 102, 129, 137 en 288. Hengsten komen terug, samen met de 3 hengsten uit groep 5. Nummer 287, nummer 293 en 317. Fokkers, eigenaren van de hengsten, kom erbij zo dadelijk. Graag geen kinderen in de baan uit veiligheidsoverweging. En maximaal 2 fokkers, 2 eigenaren per hengst. En dan kunnen we vaststellen, dames en heren, dat de hengstkeuringcommissie vandaag 25 hengsten doorverwezen heeft naar de voorrijdagen later dit jaar. Voorlopige tussenstand dus 25 hengsten groen licht gekregen om gepresenteerd te worden. Mits ze voldoen aan de eisen qua sperma en veterinair ook nog gekeurd worden.
Leden van het bestuur komen binnen met de lintendames om zodanig de bloemen uit te reiken. Fokkers-eigenaren worden verzocht zodanig daarbij te komen. Bestuursleden Miel Jansen, onze penningmeester, en Jan Raamakers, adviseur, zullen zo dadelijk de bloemenhulde brengen. En daar komen ze dan. Nog één keer genieten van die prachtige jaargang. Die hengsten die het in de toekomst moeten gaan doen voor ons KFPS. Vandaag heb je ze kunnen zien op de eerste dag van het jubileumjaar. 145 jaar KFPS. Fokkers, eigenaren, dit is uw moment. Kom er weer bij. Ga plaatsnemen bij uw hengst. Dan gaan we het hele rijtje nog even na. Te beginnen bij nummer 287, Sibren JZ, zoon van Jurre 495. En de werking van Alke 468, Fokker-eigenaar JH Zwart in Twijzelerheide, Proficiat. Daarnaast nummer 293, Rambo Utegachten, is van Arend 515 maal Epke 474, gefokt bij MHA Schothorst in Soest, eigenaar J. Kleinstra in Groningen. Nummer 317, bier van het Rijkfield, zoon van Arend 515 maal Norbert 444, fokker L. Wiersma in Damwoude, eigenaar J.J. van der Meulen in Hasker-Horne. Dan uit groep 6, de nummer 87, Paco van het Lansink, van Mathies 504 maal Marco 373, fokker-eigenaar M.H. Lohman uit Zwichtelte. Daarnaast nummer 90, Regent van de Heemstede, ook van Mathies 504 uit de merrie van Ulke 338, fokker-eigenaar J.G. Peek Lanser uit Houten. Dan opgesteld nummer 71, Sibren van de Brink. Nog een zoon van Mathies 504 uit de merrie van Alwin 469. Mevrouw Notenboom Scholte, Vegelenswoord de Fokker. Eigenares stal Chardon in Jorwert. Proficiat. 102, Storm Aplonia. Mathies 504 maal Bartele 472, gefokt bij J.J. Lindeman van de Wal in de Willem. Eigenaar J.H. van Manen uit Kesteren. 129, Sikkel van de Kadiek, is van Teun 505 maal Jasper 366, fokker-eigenaar H. de Boer, Sint-Johannesga. 137, Jacques van Hilberalti, ook een zoon van Teun 505, uit de merrie van Dries 421, fokker-eigenaar B. Veldhuizen uit Putten. En tot slot nummer 288, Pieter van der Meijkade van Willem 508, maal Nane 492, fokker-eigenaar W.E. Lokhorst Ederveen.
Nou mensen, dat zijn de namen achter de hengsten, de fokkers-eigenaren. Hun moment hier. Hengstenkeuringcommissie feliciteert eveneens Piet Bergsma, Corrie Terpstra en van Rastel. Vanmorgen met de eerste ronde begonnen om 11:15. Het is inmiddels 6 uur. Belangrijke taak voor de toekomst van ons stamboek. Laatste linten worden bevestigd, de laatste bloemen worden uitgereikt. En natuurlijk de plaatjes die ertoe doen. Mooi moment voor fokkers-eigenaren. Weer een volgende etappe bereikt in de selectie naar Stamboekhengst. Maar de weg is nog lang. De voorrijdagen, eventueel centraal onderzoek en eventueel het stamboeknummer van de hengsten. Vorig jaar 9 hengsten overhouden. En dat waren er meer dan de jaren daarvoor. Ja, en dan gaan we in stap de baan verlaten. Veel succes bij de voorrijdagen. In de loop van het jaar 3 voorrijdagen. Eerste gepland op 1 juni 2024. Nogmaals, proficiat, fokkers-eigenaren van deze mooie groep hengsten. 25 hengsten totaal richting de volgende etappe. Ja, dames en heren, met deze mooie livebeelden gaan we afscheid nemen van de hengsten. De hengsten van de toekomst, de jonge jaargang. En we gaan evenals andere jaren u vriendelijk vragen om de hal te gaan verlaten. We gaan opruimen, we gaan schoonmaken. De hal gaat zo snel mogelijk weer open, zodat iedereen weer terug kan zijn voor die grandioos mooie jubileumshow. 145 jaar KFPS.